oud café aan de Maas, achter de diek het verscholen. Het sjoemende beer in het glas, vertelt men zich immer vrolijk. Ze vregelen tot s'avonds laat en zitten zich flink in het hor. Maar weinigen weten de kleppelen feiten, maar één ding is zeker en waar. Dit is de plaats waar Willem van Oranje leger te voet door het water leed gaan. Dit is de plaats waar de Alva uit Spanje toen diep in de nacht in zijn hummer leed staan. In het oud café aan de diek, bij jokeren, toppen, pandoeren, heeft iedereen immer gelijk, gestekkel dat oeren kent doeren. En oog op de kruk aan de teek, daar zien de verhalen gekleurd. De mag ze niet sturen, maar wel kent te horen wat hier aan de Maas is gebeurd. Ja, dit is de plaats waar Willem van Oranje leger te voet door het water leed gaan. Dit is de plaats waar de Alva uit Spanje toen diep in de nacht in zijn hummer leed staan. In het oud café s'avonds laat, daar steekt de deur wagenwijd open. Geen druppel heb nog uit het vaat, want til schikt ze allemaal slapen. Maar ze zien het weer allemaal eens, gruitje op een deur ben content. Want nu is verdorie de ganse historie bij iedere stamgast bekend. Want dit is de plaats waar Willem van Oranje leger te voet door het water leed gaan. Dit is de plaats waar de Alva uit Spanje toen diep in de nacht in zijn hummer leed staan. Lai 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 la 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 dom. Lai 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 la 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 lom.
I saw a lot of people over there by the river. Wat zegt ik verstond ik al niet. Oh yeah, of course. Valelu. Wie de Maas. Oh, Yeah, what's wrong? daar vind je een plechtigheid plaats. Daar wordt de monument onthuld. Dat is al het vierde. Straks hebben we niet aan monument, dat is gefeest. What is that for? Hebben die man die wil gaat voor tegen te pissen. What is that for a monument? I mean, what? Yeah, what monument? Dat For what? is Willem van Oranje. 480 jaar geleden de Maas gegaan. Om die Spanjaarden weg te jagen. Dat is nogal geen bezuinig. Een monument allemaal van ons belastingcent. It seems you're not happy. How is that monument? The police. Allemaal geschiedenis. Oh. En geschiedenis wordt niet gemaakt door de gewone mannen. Zeker toch een stelletje kankereren. Dat is er dan elkaar niet waar. What? Wat ik hoor. Dat de gewone man geen geschiedenis maakt. Anne? Ik weet toevallig dat de gewone man, nou, beter gezegd een gewone vrouw, een heel belangrijke rol heeft gespeeld wie Willem van Oranje door de Maas is overgegaan. Een vrouw. Een belangrijke rol. Dat heb ik toch niet aan. Wie kunt ze nu nog? Dat is een oud verhaal. In ons familie nog, altijd bekend. Is it possible you tell me that story? Dat moet ze mij nog eens zeggen. You verteller for all. Interesseert zich dat dan? More than you think. So, if it's not too much for you, mevrouw... Tilla. Of ik ben gewoon Tilla. My name is Bill. Bill Connors. Please, show me a place to park my car. And then in the meantime, you tell me the story, that story, okay? Take a seat in my car. Moet ik erin? Yeah, and then use parkeerplaats voor auto. And in the meantime, tell me the vertellen for home. Oh Please. ja. Oh. Oh. So, tell me. Nou, Bill, dat verhaal wat ik dich ga vertellen, dat is familiebezit. Maar het schijnt dat weer vreugde hier ergens café hebben gehad. Hoe dat geweest is, dat hebben ze nog nooit in kunnen vertellen. Maar die vrouw in dat café, haar naam was Machtel. Machtel op de kamer. En het was een windvrouw, maar het moet ook een flinke krachtige vrouw geweest zijn. En het was de 3 oktober van het jaar 1568. En het was nog in de morgen. Vreugd in de morgen kwam een deftig gezelschap het café in. 4 van hen waren voornaam gekleed. Men kon zien dat het get van adel was, of uit een oorlog. Een daarvan koos dat Machtel. Dat was Karel van Bronckhorst, de heer met Castelli. De 4e was gekleed als gewoon soldaat. Een soort peersknecht, zal ik maar zeggen. Die hadden een herberg gestangen. Geen mens die nog weet waar het wordt. Wie honger al kreeg hij te eten. En dus dat we ook geen bezwaar. Die zwijde machtelt de scepter. Achter verduis en befit. En op een nacht in oktober. Het machtelt toen op ik gered. Ja, de oorlog met Spanje is hij toen begoos. Want die en 1000 man met honger en doos. Ze gaf ze te eten en dat wordt de clue. Believe me, Bill Connors,
I tell you the truth. Ze vulde Willem van Oranje en Karel van Bronkhorst het glas. Die maakte gevaarlijke plannen, die wouden hier over de Maas. En Daniel Koenraads, de peersknecht, heeft al de marteld gezag. Zo wordt ze de reddende engel, voor Prins en voor Obbig die houdt. Ja, de oorlog met Spanje is hij toen begoos, want die en 1000 man met honger en doos. Ze gaf ze te eten en dat wordt de clue. Believe me, Will Connors, I tell you the truth. En Alva nog in de pyjama riep wieder het werd verbaasd. Dat leger, dat zijn toch geen gauzen, dat vlucht toch niet over de Maas. En Obbig ligt stil en verlaten en drinkt weer het naad van de geest. En iedereen is nu vergeten wie de held van die nacht is geweest. Ja, de oorlog met Spanje is hij toen begoos, want die en 1000 man met honger en doos. Ze gaf ze te eten en dat wordt de clue. Believe me, Will Connors, I tell you the truth. Die, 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 dom. Ja. Doe smerige kostganger. Zo. Dat kost machteld weer een halve perk. Ratten. Overal ratten. Vooral het vrijteveld. Ratten volgen vrijte ratten. Ziet ze zeiden. Maar ze vrijten ons wel de oren van de kop. En ik mocht ze vangen. De Sint er ook die zich in happeneert. Sint Gertrudis water gaan halen. Maar ik heb nog geen gezien en met wie water een rat gevangen heeft. Nee, bij ratheid, dan kun je nog goswien. Een halve penning voor een rat. We wisten niet rijk van, je kan er maar één tegelijk vangen. En als hij in de val zit en die klep is toe, ja, dan kunnen die anderen hun gang gaan. Zet dan meer vallen, zo te zeggen. Zo'n stom val, die kost me onder ju, 1 patakon. Dan moet ik nog heel get ratten vervangen. Ja, perfecte omgeving.
en bier. Want dat zal er wel ingaan, hè, Daniel? Ja, dat geeft erin, ja. Wij hebben nog een uurtje werk, Martel. Kun jij ondertussen een goede maaltijd voor ons bereiden? Als de heren van gewone kost houden, ja, dan zal het wel lekker. Wat kun je zo al voor ons klaarmaken? Een sop, brood met varkensrupjes, Moment, wacht. Uiensoep, sieren en brood met varkensribjes. soermoes met speklappen, botermelk, Moment. Zuurkool met speklappen. En botermelkse pap met proemen op. En karnemelk, pap met pruimenaar, sieren. Oh, dat lijkt me heerlijk. Kan het wel onder ons? Martel, wij zouden wel graag in een aparte ruimte willen dineren. Kan dat? Maar zeker, heer Van Bronckhorst, maar zeker. Bertha! Bertha! Ja? Hoe ga je zo de tafelgreep maken in de eetzaal? Dat is het vuurschoken voor 4 man speklappen, brooien en rupjes. Die heren eten achter een uur. Dat is wel gauw! Heb ze dat gewerkt, dan moeten die schooien, weet ze dat? Ken ik niet, heksen! Bertha, vergeet nu naar de keuken, dus zet het Marieke die gulp, ik ben hier ready. En loop tot ik ten voorblijf. Ja, ja, ja! Ik ben Daniel, begreep ik. Ja, dat klopt. Ik word bijgestrekt van de prins. De prins? Ja. Oh ja, Martel. Ja, Van Bronckhorst. Wij gaan nu naar de Maas. Zou jij ondertussen wel kunnen zorgen dat de maaltijd klaar is? Hoe hang je? Nu was ik in achter een uur eten in de eetzaal. In orde, Martel. Tot straks dan. Tot straks. Als die spraak te horen wist ik van hier in de buurt. Oh, ik kom zo'n 10 kilometer hier vandaan, dat is. Wat dan? Mag dat? Iedereen zegt die mag dat. Oh, Maar zeg me eens, wie kunstig nu hier wie verzeild? ik heb me gemeld bij het leger van de prins. De prins? Ja. Is dat de prins van Oranje? Ja, ja. Prins Willem? Ja, precies. Och, te goed. En wie van die jaren wordt dat dan? Oh, die met die lang ver op de hoofd. Ja, maar dat is ook wel niks voor. Ja, dat klopt. Deze heeft nooit veel. En die andere wie de prins, wat waren die andere? Heer Karel van Dat Bronckhorst. bedoel ik niet, dat ken ik. Dat is de jaar van het kasteel. Nee, nee, dat met de rode mandje op. Oh, dat is graaf van Hoogstraat. Oh, en dan hebben we nog graaf Lumey. Lumey, de grove beer. Ja. Och, daar heb ik meer van gehoord. Dat schijnt zo'n roe patronen zitten te zien. Nee. Och, dat is goed. Is die hier? Ja, zie. Want die heeft maar één ding in de kop. Vechten, roven en vreten. Ik weet voor die, hè, dat hij al lang achterom het kasteel de neerzaal in is. God, dat zal niet waar zijn. En wat doen die heren dan hier nog? Ja, dat kan ik niet zeggen. En waarom kan ze mij dat niet zeggen? Dat kind niet de kop kosten. Ja, is het dan zo erg? Is het zo erg? Ik vraag dich Gert. Als Gert uitkunt van Ja. wat ik weet, Ja. dan ben ik bij het verhoord opgehangen aan de eerste de beste boom. Och, du God, kijk die heren nog eens. Heren naar boven. Ze zeggen dat het oorlog wordt tegen de Spanjaarden. Oh, dat zou kunnen, joh. Ja, maar dan kunnen ze toch hier nog niet mee beginnen? En waarom dan niet? Ja, omdat die nooit geen Spanjaarden geweest zijn. En die zijn ook geen Spanjaarden. Die liggen toch 3 uur gronds in Maastricht. Ja, dat klopt, joh. Ja, maar wat doen die heren dan hier in Oppig? Ik ga te eten en te drinken krijgen. Marieke! Marieke! Marieke, tu jij gehoord de boterhammen met Schengen de weg moesten dat komen? Wat doen die hier in Oppig? Zeg me wat die hier doen. Wat doen die hier? Wat doen die hier? Nu zeg me dat! We trekken die overmorgen de Maas over. Nee, de prins van Oranje. Maar Ja, ik zal het niet zeggen. Ja. Maar toen werd niks van mij. nee, Alles wat ze wist, hebben ze opgevangen bij het eten. ja. Niet van mij. Nee, nee. En
Het leger van de prins heeft zich verzameld in Witte. En in de nacht van de 4e op de 6e oktober trekt datzelfde leger van 14.000 man hier de Maas. Ja, God niet beschermd. Waarom dat? Omdat het leger van de prins rampschooi is. Die klauwen wie de raven, die stelen alles wat los en vast zit. Die zijn in stoot, die laten nog geen werken maar in de stallen. We trekken alleen maar door hier. Geplunderd werd aan een overkantje. Ja, dan laat de stad open. Stel je het vuur die alle nog zien of ik alles weg zo vlak voor de wijntje. Dan is op ik verloren. Dan komen weer de wijntje niet door zonder dooien. Maar nu zeg me eens, wie komen die dan de Maas over? Hij komt erover. Dat zeg ik niet. Och, toe God, stel je niet voor dat hij dan niet durft. Ja, hij komt erover. Dat weet ik zeker. En wie wil er dat doen? Loester. In het vallen van de avond. Ja. Wie wil er dat doen? Nou zeg me dat. Hé, allee. Zeg me toch wie dat erover kunt. Allee. Ja, nou, in het vallen van de avond werden in Wittem de vuren aangemaakt. Ja. Ja. Een man of 50 bleven door om die vuren aan te houden en heel hoop leven te maken. Ja. De Spaanse bespieders van Alva in de streek, die zullen niets in de gaten hebben, want die in Wittem die vuren zijn en dat naar wij te horen. Dat is wel slim bekeken van de stille. Van hè? Ja, van de prins van Oranje natuurlijk. Oh, nee, ja. Maar nu stel je eens voor dat die de Maas niet durft komen. Ach, kijk kunt terug. Kijk. Ja, maar wie wil er dat dan doen? Daar zijn we nu vandaag voor hier. De prins heeft een plek gevonden in de Maas, Ja, waar het water niet te diep is. Ja. Ongeveer 1,5 meter. ja. En nu zijn ze aan het kijken waar ze de touw kunnen spannen. Een touw? Ja, Ja, maar wat voor een touw? juist. Voordat het leger hier is, gaat er een vuurcommando de Maas over. Met een touw. Ja. Hoe met het dan nou? Wat? Hoe met dan nou zo'n dik touw werd overgetrokken? Die touw verkreeg maken. Achter een oor zijn die heren niet. Laat gaan, laat gaan. Dus ik heb niet nog uit. Want met dat touw Ja. werd zo'n dik touw overgetrokken. Dat touw werd vastgemaakt aan een boom aan die kant en aan de boom aan deze kant. Dan gaan er 100 ruiters met de zwaarste pijl achter dat dik touw aan de kant van Nattenhoven. Achterin 2 aan 2 de Maas in. Wat nu het eerste stel aan de overkant is, dan stoppen ze. En dan draaien ze die peer. Dan draaien ze de peer. Zo, met de kop op passé gaan. En met de voet op een streek gaan. Ja, God, nee, beschermd. Kom, Machtel, zus het voor die. Ja. 2 in je peer. Die de stroom van de Maas doen bereiken. En het water aan de voorkant van dat touw, dat zakken. Ja. En dan wordt het ganse leger. Met kerken, kanonnen, paard, munitie, fraas, de ganse lek ligt een duivel de Maas over. Voordat het leger stond we voor stokken. Ik hoor de prins koken. Die mocht niet weten dat weer beneden stond te kallen. Dat mocht ook niet zien. Daniel, dus ik begin Westig best en waar komt u vanaf? Ik ben van Konrad uit Jummer. Ja. En ik hier goed de wegbos. Heb de prins mich mitgenomen als bergweg. Daniel, best bedankt. Ik zal dich niet vergeten. Mijn heren, waar is nu mee? Oh, die zal wel al binnen zitten, Sire. Och. Maar ondanks dat onze tocht van vandaag heeft tot nu toe opgeleverd wat wij ervan verwachten. De plek is uitstekend geschikt en te bereiken binnen de tijd. Rest ons nog 1 probleem waarover we nu een besluit zullen moeten nemen. Het tijdstip van ravitaillering van de manschappen. Als de mannen goed eten voor hun vertrek, zullen ze best tot de volgende ochtend kunnen volhouden, zonder maaltijd. Wij eten dan na de overtocht. Nee, geen sprake van. Na de overtocht trekken we onmiddellijk door.
We moeten voor de dageraad stokken we maar zeker al in handen hebben. Mijn prins, ik denk dat de oplossing voor de hand ligt. Uw leger zal hier moeten eten. Hier in Oppicht. Verklaar u nader, Van Bronkhorst. Hoogheid, u moet zich voorstellen dat wanneer 14.000 manschappen in enkele uren tijd via een smalle doorwaadbare plaats de Maas moeten oversteken, zij juist hier enige vertraging zullen ondervinden. Ja. Het plassenhandbeginsel. Inderdaad, graaf van Hoogstraat, inderdaad. Want u moet goed bedenken, sire, dat de aanvoer van manschappen veel sneller zal verlopen dan de overtocht. Dat betekent dus voor iedere individuele soldaat minstens een oponthoud van naar schatting 3 kwartier. Als wij nu eens voor voedsel zouden zorgen. Wij? Ja, wij. Wie bedoelt u? Ja. De mensen. Ja. Nou, dat kan wel. Ja, nee. Drie ratten. 3 ratten. Dat is niet meer als ongehoven penning. Dat verteer ik op 1 avond bemachteld. Nee, ik zou eigenlijk een val moeten hebben waarmee ik eens meer tegelijk kon vangen. Zo'n 5 of 10 op een nacht. Dan zou ik pas echt riek worden. Ratten genoeg. Wie is water, op de zolder, in de kelder, in de keuken. Zelfs door. Van allerlei soort. Spaanse ratten, Franse ratten, Duitse ratten en Hollandse ratten. Wat maakt het doet? Een rat, blijft een rat, wordt over een afkump. Zoals ik dus zei, sire, als wij nu eens voor voedsel zouden zorgen. Wij? Wie bedoelt u? Wij? Alle mensen van Oppicht. Oh. Als wij nu eens in die nacht gereed zouden staan om uw manschappen van voedsel te voorzien, dan kan uw leger zo in 1 tempo doortrekken. Goed, organiseer dat. Hoeveel voedsel hebben we daarvoor nodig nu mee? Voor 14.000 man vlees, brood en bier en een hele opgave van Bronkhorst. Ik heb een lijst gemaakt van geschatte voorraden, sire. 12 runderen, 218 varkens, 125 geiten, 80 schapen, 792 kippen, 113 ganzen en 375 konijnen. Dat is in totaal plusminus 10.000 kilo vlees. Dat betekent dus voor iedere soldaat 1,5 pond vlees. Mooi. En brood? Wij hebben hier in ons dorp, sire, 36 bakovens. En in 2 dagen tijd kan men daar meer dan 7000 broden in bakken. Dat is ruim voldoende. Uitstekend, Karel. Maar hoe moet het dan met Oppicht in de winter? Ik ga er wel vanuit, sire, dat u ons dorp de schade zult vergoeden. Valt dit niet onder rechtmatige oorlogsbuit, prins? Inderdaad, Van Hoogstraat.
Karel, trommel die mannen bij elkaar en jaag die opbiechtennaren die nachtmaals flink te schrikken beleven. Nee, graaf Lumey. Met die methodes moet je hier in Obbicht niet aankomen. Een obbichtenaar laat zich niet dwingen. Die moet je met tact en geduld benaderen. Geen plunderingen. Wij zullen Obbicht als gastheer behandelen. Laat nog eens bijschenken. Machtel! Om u te dienen, heer. Machtel! Wat treuzel je nou? Ik ben gans onder de indruk van uw plan, heer. Hier zit de enigste die dit weten. En het mag niet goed verteld worden. Dus je weet van niks. En je hebt ook niets gehoord. Mensen die kennen goed voelen. Maar nu kennen goed zwiegen. En ik betwijfel of het wel een verstandig plan is, heer Karel. Waar spreken jullie over van Bronkhorst? Zij twijfelt aan de juistheid van ons plan, sieren. Wat? Heeft een vrouw verstand van krijgskunst? Dat klopt. Daar hebben we hier geen verstand van, maar wel van koken. Wat zegt u, vrouw? Ik zeg dat u verstand hebt van oorlog voeren en ik van koken, heer. Heer Prins, ik zeg u, dat plan van heer Karel is gans gevaarlijk. Hoezo? Heer Karel heeft niet berekend wieveel mensen uit het dorp het eten bij elkaar moeten schrabelen en het klaar moeten maken. Wieveel mensen er nodig zijn om de dieren bij elkaar te brengen. Wieveel mensen er nodig zijn om te slachten. Wieveel mensen er nodig zijn om de terf te malen. Wieveel zijn er nodig om te kneeën. Wieveel zijn er nodig om te bakken. Wie braait dat vlees? Wie haalt dat bier? Bier? Ja, wie haalt dat? Daar zijn meer dan 100 mannen en vrouwen voor nodig. Ja, Machtel, maar die hebben we toch zeker? Ja, die hebben we. Maar wie gemakkelijk zal uw plan dan niet uitkomen? Daar zit iets in. En dan is er nog het. Spreek op, vrouw. Dat vlees braaien het 's nachts voor zoveel soldaten. Dat moet je buiten doen, dat kan niet binnen. Want de locht die zal rood gekleurd zijn van de vlammen. De list die gij in Witten gaat gebruiken, zal hier omgekeerd tegen u werken. Die verspieders zullen gauw in de gaten hebben dat u hier bent en niet in Witten. Daar zit iets in. Juist wel, hè? Daar heb ik niet aan gedacht. We moeten iets anders bedenken. Heer Karel, dat heb ik al gedaan. Wat zegt ze van Bronkhorst? Heer Prins, ik weet het erop. En wat is je voorstel? Heer Prins, als u nuchter nadenkt, dan moet u weten dat we voedsel nodig hebben dat door weinig mensen vlot bij elkaar te brengen is. Dat geen voorbereiding kost, dat geen vuur nodig heeft, dat heel voedzaam is en goed is voor de dorst. En waarvan wij er genoeg hebben. Een juiste analyse. En heb jij dat voedsel, Machtel? Jazeker, heer Prins Reube. Wat zeg je? Reube. Reube. Wat is dat? Reube, dat zijn witte knollen met een paarse kop. En daar legt ze die vinger en doen vanaf. En hoe ze die bij jullie noemen, dat weet ik niet. Maar wij zeggen Reube. Marieke. En hebt u genoeg van die knollen, die ruimen? O, sieren, we hebben in ons dorp al voor te Voor winnen. 20.000 man, sieren, hebben wij Reube. Wij rijden ze voor u uit de Moosem. En verzetten ze in mondegereed door heel Obbicht. Dan stelt u de soldaten op langs de beken. En wij zullen zorgen dat de soldaten de Reube krijgen. Zij hoeven ze alleen nog maar af te wassen en direct op te eten. Binnen een kwartier, sieren, zijn al uw soldaten gereed voor de overtocht. Deze Reube, sieren, heb ik pas in de Moosem uitgereden. Alsjeblieft. Dank u wel. Alsjeblieft. Dank u wel.
Reube. Alsjeblieft. Dank u, man. Voortreffelijk. Dit is het voedsel dat wij nodig hebben. Hier zullen wij de oorlog op de Spanjolen winnen, al gaat die 80 jaar duren. Mag toch. Je bent een genie. Dank u, heer Prins. Een voortreffelijk idee, moet ik zeggen. Waar is die beek? Een andere vrouw. Die beek loopt midden door het dorp. Dan begin ik dit uit door. Ruben. Ze smaken voortreffelijk. En toch smaken ze voortreffelijk. Historici beschreven, ons lot in veel bedrieven. Maar wat de vrouw nu degen, dat wordt erbij verzwegen. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. Weer ijzerloze glorie in vaderlands historie. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. De mans nu zullen weten, dat vrouw nu ook bestaan. Wie bruin verseerde hanen, zuster de mans luvanen. Met goud op klaar en tasje, weer mogen alles wasje. En maken ze hun plannen, dan werden weer verbannen. Weer hebben maar te zwiegen, weer mogen geen kriegen. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. Weer ijzerloze glorie, in vaderlands historie. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. De mans nu zullen weten, dat vrouw nu ook bestaan. Zijn mans nu aan het vechten, voor eer of voor hun rechten. Dan zijn ze ons vergeten, maar wij zorgen voor het eten. En de slag geslagen, dan zijn we weer te beklagen. Ze trekken hun papieren, we springen ons wie stieren. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. Weer ijzerloze glorie, in vaderlands historie. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. De mans nu zullen weten, dat vrouw nu ook bestaan. De koe dan opgetrokken, en zien we dan de bokken. De dooien en de kranken, is geen tijd voor janken. Dan is de strijd gestreden, en wordt voorbij geleden. Dan met men ons te vinden, weer mogen ze verbinden. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. Weer ijzerloze glorie, in vaderlands historie. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. De mans nu zullen weten, dat vrouw nu ook bestaan. Historici beschreven, ons lot in veel bedrieven. Maar wat de vrouw nu degen, dat wordt erbij verzwegen. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. Weer ijzerloze glorie, in vaderlands historie. Oh, liola, vanaf toen is dat gedaan. De mans nu zullen weten, dat vrouw nu ook bestaan. En zo geschiedde. In de nacht van 5 op 6 oktober van het jaar onze Sieren 1568 stonden 14.000 hongerige soldaten uit het leger van de prins van Oranje aan de beek opgesteld.
is aan de Maas. Dat is niet te beschrijven. Dat moest te zien. Joshua door de Jordaan, waar hier niks meer. Ja, kanjers van paard, gebeurd, zo stevig wie eigen kijpers. Staan in de struim wie heel puil. De Maas die rost en die zoekt tegen de beut van die paard. Maar de paard stond wie vastgenageld in de zadel. Ja, twee rieën dik staan ze achter dat dik touw aan de kant van dat over. Met de kommerbazijn en de vodden bestregen aan. Achter hun steeg het water en voor hun, daar zakt het. Tot ongeveer 1 el. Waar is de schilder? Waar is de schilder die dit vastlegt? Ja, morgens was toch geen gemeente.
Dit verhaal dat gij nog vieren, het is nog niet gedaan. Je weet nog niet wie het de prins dan nou toen is vergaan. Stok hem heel zijn poorten toe, me zeik of hem geen brood. En Hasselt zag hem ook niet staan, de zwier zat in nood. Willem daar even van open goed, ik kreeg geen hulp helaas. Hou ik die reubevreters maar goed opgaan de Maas. De watergeuzen vuurden Briel met 26 scheep. Lu mij de ramde toen de poorter wil het volk nog sleep. Hij heeft gestolen en geroven, menigeen vermoord. En goof de stad toen aan de prins, maar die ging niet akkoord. Willem, die wordt rozend en hij reep, dit is geen hulp, helaas. Hou ik die reubevreters maar goed opgaan de Maas. Haarlem zat al 7 maanden bij Alva in de val. En Keno Simons Hasselaar stond bovenop de wal. Ze smeten olie kokendheid de Spanjaard op zijn prie. Maar Haarlem viel weer in een klauw, de prins was niet erbij. De prins daar heeft vertwijfeld, doet het lukt me niet, helaas. Hou ik die reubevreters toch goed opgaan de Maas. En in Alkmaar op de Moer doorstong de burgerie. De zoon van Alva storm vergeefs wel een keer of 3. En Leiden kreeg zijn heringen met witte wek van terf. De burgemeester wordt een held Adriaan van der Werf. De prins de reep Dieu soit loué, nu ben ik hem de baas. Dankzij die reubevreters toen in opgaan de Maas. De prins de reep Dieu soit loué, nu ben ik hem de baas. Dankzij die reubevreters toen in opgaan de Maas. Dankzij die reubevreters toen in opgaan de Maas. Zestien jaar heb ik hierover nagedacht. Dag en nacht heb ik gepraktiseerd. Maar eerste, het rattenklooster. Met deze val vang ik er wel 10 op een dag. Hier komen ze naar binnen. En als ze dan binnen zijn, dan sterven ze hier uiteindelijk een ganse stille dood. 10 op een dag. Goswien, dat wordt riek. Goswien wordt rieker als de bron. Want er komen nog immer meer ratten bij hier. De laatste tijd veel Spaanse en veel Franse ratten. Maar met deze val vang ik ze. Allemaal als het moet. Goedemiddag. Kennen we ons? Daniel! Daniel Konrad zo schummert. Daniel, wie is het met Ja, goed. Ja, dat zie ik. Dat is toch lang geleden, hè? Geert, dat is 16 jaar. 16 jaar. 16 jaar geleden, dat wordt toch een stien, hè? Ja, wat toen hier in Obbig gebeurd is, Ja. dat wordt het sterkste stuk uit de ganse oorlog. Tot nu toe. Wist je wat Alva zag en morgen dat 4 voor stokken stonden? Nee, zeker niet. Ja, maar is dat leger van de prins dan een vlug willen gauzen?
die één nacht van Wittem naar Stockholm vliegen. Ja, maar in Stockholm had je wel pech, hè. Ja. De poorten worden toe. Ze leed ons niet binnen. Ik geloof toch dat plannetje van Rooien is geworden. Want die Mazeien komen voor er ook niet in. Die willen ons nog geen ei te verkopen. Nou. Dus soldaten begonnen ze direct te meuten. Eén losgeslagen bende. Roven, plunderen, verkrachten. De prins houdt dat soortje niet meer in de hein. Maar nu gaat alles. Wie is het met dich? Ja, ik ben gewoon erbij. Ja, dat zie ik. Maar wat heb ze gedaan al die jaren? Vertel me eens. Helemaal bij de prins gebleven. Tot op het laatst word ik zijn adjudant. Tot op het laatst wist ze dat dan niet meer. Ja, maar weet ze dan niet wat er 2 maanden geleden gebeurd is? Gebeurd? Wat is er gebeurd? Jemmig, is dat nog niet doorgedrongen? Ja, tot wat hier? is er gebeurd? De prins is dood. Ja, god nee. Vermoord. Door een zekere Balthasar Gerards. Oh, god. Ja, toen heb ik mijn laatste zaken maar geregeld om huis te gaan. Zo'n geweest. Dan wist ik nu op weg naar Schummert. Ja, maar ik wil dich nog even bezoeken. En dich van eens de groeten doen. Mich de groeten doen? En van wie dat dan? Hè? Van de prins. Ja. En je zegt ze dat er vermoord is? Mag dat? Die heeft nog zo dik over dich gesproken. In opzicht was de generale repetitie, zag er. Daar heb ik een les krijgskunde gekregen van een vrouw. Wacht tot, toe, het indruk op hem gemaakt. Houd hij dan niet in de gaten dat die ganse geschiedenis, dat die meer te doen wordt voor de lui van Oppicht van de Windje te redden is voorzien de ganse oorlog? Ja, natuurlijk houdt hij dat in de gaten. Van begin af aan zelfs. Ja. Hij houdt veel respect voor die zorg voor het dorp. Doe dacht niet alleen aan zichzelf. En hij prees de slimme meneer, waarop dat toen 2 zaken tegelijk deed. Daags was in de doodrit om ik bij hem. Breng voor je naar huis gaat nog een bezoek aan Oppicht en groet Machteld op de kamp van me. En overhandig haar dit geschenk van me. En toen gaf er mij dit. Wat is het? Ja, kijk maar, dat is voor dit. Is dat voor mij? Voor dich. Een gouden reep. Ja. Hij heeft er gaat in laten graveren. Machteld op de kamp. Ja. Voor elk van ons in klare land. 5 oktober 1568. Oh, Alle. van de prins van mij. Ja, voor dich zo hè. Die steekt nog uit, die steekt nog uit. W-V-O-N. Ja, Willem van Oranje-Nassau. Zo hè. Dat is wel te duur voor mij. Allee. Nee, Ja, dat is te duur. Ik haal het, ik haal het. Na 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 na. Oh. Zieke. Een gouden reuk van de prins voor mij. Kom, wacht tot, ik moet weer het schoon. Dan komt ze toch wel gauw terug, want ik maak nog eens reubesop voor dich. Oh, wat dat, Ja, goed. dat is afgesproken. Ja, goed. Adieu, Machteld op de kamp, Oppichts klare lamp. Het geeft dich goed, adjudant Konrad. Vaarwel. Adieu. Wie vond versierde hanen, zuster de mansluvanen, met goud op kraag en tasje. Weer mogen alles wäsche en maken ze hun plannen, dan weer verbannen. Weer hebben maar te zwiegen, weer mogen kinderen kriegen. Holy, holy, hola, vanaf nu is dat gedaan. Weer eiseloze glorie in vaderlands historie. Holy, holy, hola, vanaf nu is dat gedaan. De manslu zullen weten dat vrouw nu ook bestaan. Historici beschrijven, ons lot in veel bedrijven. Maar wat de vrouw nu degen, dat wordt op die verzwegen. Holy, holy, hola, vanaf nu is dat gedaan. Weer eiseloze glorie in vaderlands historie. Holy, holy, hola, vanaf nu is dat gedaan. De manslu zullen weten dat vrouw nu ook bestaan.
sui tuoi fianchi, la mattina nasce il sole, entra odio ed esce amore, dal nome gloria. Gloria, manchi tu nell'aria, manchi come sale, manchi più del sole, sciogli questa neve che soffoca il mio petto, t'aspetto Gloria. Gloria, Gloria, chiesa di campagna, Gloria, acqua nel deserto, Gloria, lascio perdo il cuore, Gloria, scappa senza far rumore, dal lavoro, dal tuo letto, dai gradini di un altare, t'aspetto Gloria. Machteld Ottekamp, voor elk van ons in klare land. 5 oktober 1568. Willem van Oranje-Nassau. Verdomd. Ja. Het is echt waar. Het is niet te geloven. Maar het dichtgeest met het monument Bill. Daar wil ik wezen. En waar bent je? En waar komt u vanaf? I'm from Canada. My family lives here in this neighborhood. Wat bleef? Familie woonde here. I'm looking for my history. The history of my family. The Connors. Yeah? They lived in Shumard. The Connors in Shumard. And now I'm Connors? looking, yeah. Connors van Schummert. Ja. Connors. Konrad. Konrad uit Schummert. Du wilt mich toch niet zeggen dat die familie bent van Daniel, de persknecht van Willem van Oranje-Nassau? That's possible. Can we go? You have seen and understand. Je hebt gezien en ook begrepen What we play for you. wat hier voor u is opgevoerd. Come with us to remember. Komt u met om te gedenken What happened here a long time ago. wat hier destijds is gebeurd. Hadden gewerkt onder de schitterende leiding van Jos Prom. Allemaal naar het monument. Ik zou u graag vragen dat je allemaal met ons mee gaat. Gewoon allemaal achter de muziek aan, ja? Voordat we dat doen, dames en heren, ik moet me kort bij Machteld houden, want dat heeft een microfoon. Ik neer, dan gaat je misschien nog het verkeerd van me denken. Wil ik als voorzitter van het declaratiencomité mijn grote bewondering uitspreken voor wat hier vanavond gebeurd is, wat in het afgelopen dagen in de Obbig gebeurd is. Zo belangrijk is de geschiedenis van Obbig, dat we dit hebben kunnen doen. Zo belangrijk is Obbig in de geschiedenis en zo belangrijk is de geschiedenis van Obbig geweest, dat de prins hier 431 jaar geleden hier op deze plaats van hieruit de Maas hebben gestoken naar Stockholm om de 80-jarige oorlog proberen dus te winnen. En dat is dan wel niet gelukt, maar de prins is de Maas overgegangen, heeft dus een krachtige toer uitgehaald en daarom is de prins 431 jaar later weer in Obbig geweest om te ervaren waarom de Obbigtenaren reubenvetters zijn. En daarom werd er op die plaats, hoe de prins tijd, zelf ook reuben gegeten vorige week donderdag. Ik wil mijn grote bewondering uitspreken voor de spelers. Geef ze een daverend applaus. Dat hebben ze verdiend. Dit Machteld in de hoofdrol.
Ik wil een daverend applaus voor een dame op de achtergrond, Corrie Willens Nachtegaal. Ja. De vrouw van de burgemeester. Ik wil mijn grote bewondering uitspreken voor de schrijver van het toneelstuk, voor het openluchtspel, Herman Veugelen. Een daverend applaus, nogmaals, voor Jos Prop, de geweldige regisseur. Een geweldig applaus ook voor de man die er vanavond met zijn gedachten 200% bij geweest en helaas niet hier kon zien, Ger de Jong. Escherensweer, en ik in het ziekenhuis is van het paard gevallen. Hij wou wel op de video, ik heb hem kunnen zien. Hij is er toch bij geweest. Hij is er met hart en ziel vandaag bij geweest. En nogmaals voor Ger Escherensweer, nog een applaus voor dich. Dames en applaus ook voor heer en mevrouw Simkowiak, die zitten daar heel bescheiden op het trapje. Kom even naar voren, want hier hebt die prachtige locatie voor ons vrijgemaakt. Kom heel even naar voren voor een daverend applaus. En we gaan niet naar het monument, voordat ik nu even naar voren haal, dat dit allemaal in onmogelijkheid gemaakt is. Onze grote, belangrijke, de grootste burgemeester die vooruit in de geschiedenis gaat, Guus Willens. Ja! Zonder Guus wordt dit allemaal niet gebeurd in Albing. Guus, proficiat. En mensen, hartstikke bedankt, het is geweldig. We gaan naar het monument. En na het monument, nadat we op het monument zijn geweest,